Mijn grote liefde is onzichtbaar, maar ik weet haar te vinden. Op een dag staat er op mijn spiegel: "Dag Fons, ik zoek een kamer. Een kast mag ook, hij moet alleen goed klinken." Mijn hart heeft twee kamertjes, schrijf ik terug. Vrij klein, maar met een prachtige akoestiek. Alleen een probleem. De sleutels zijn zoek. De volgende dag liggen er twee sleutels op mijn hoofdkussen. Eén met een C, een viool en een vreemd stokje. Dan klimt er een liedje in mijn oor. Hela, ik heb nog wat al leren. Dag Fons, als je de sleutels gaat proberen, hoor je de liefde resoneren. Zij kan niet zonder samenspel. En noten lezen leer ik je wel. Dat is lezen tussen de lijntjes door. En liefde kan ook vrije liefde zijn. Een beetje jazz, maar zwart. Dat is meer iets voor de volgende les. Mijn geliefde heeft vrij veel minnaars. Zeker 20 monden bezingen haar. Ze eist hun warme adem op. Ze verlangt vingers vol gevoel. Ik kreeg van haar een stokje. Ik wist niet goed waarvoor. Toen zong ze in mijn oor: "Mijn lieve Fons, schrijf daarmee over ons, een melodietje in de lucht."